Pancratiusplein in Heerlen 2016. De grote optocht van Heerlen van de Wingbulen. Neef mij Hans van der Locht, dat is de opperwingbuul. Dat is een lopende encyclopedie voor mij. Daar werd alles over de optochtdeelnemers. En we zien net bekogeld, ja, niet met teutjes popcorn. Ik kreeg gewoon keihard soep op mijn kop. En voor Toes, pap neemt de soep mee. Dus daar hebben we vanavond vast. Dat kan hard aankomen. We zijn gebleven bij een Einzelganger, Hans. Ja, dat is toch Peter Arets. En dat Peter heeft dit jaar succes gehad. Hij had zijn eerste gouden plaat. Echt waar? Ja, dat had een gouden plaat. Een gouden plaat, zoals ze dat zeggen natuurlijk. Dat ligt eraan wie dat ze het uitspreekt. Maar de oude gouden plaat, misschien dat zal zo meteen in beeld zien. Ik begrijp jullie ook al wel wat hij ermee bedoelt. We zien hier nog de groep Eigenwies die zich prachtig verkleed hebben in fantasiekostuums. Oh, heeft veel laptop Peter, ja. Kijk eens, wat een prachtige gouden kale plaat heeft. We hadden hem heel eventjes in beeld. Ja, we staan even hier bij een hele leuke groene groep. Jongens, meisjes, beveel het best nu toe. Tuurlijk. Altijd leuk. En wat houdt ze gedaan met het geregend hoor? Gewoon maar poncho. Toch gewoon carnaval vieren erop te lopen. Hallo, dag geen carnaval is de dag niet geleefd. Oké, dat is een goede uitspraak. Dankjewel. Dat was CV de Zatermus. Een aantal netjes uit gebroken die metlopen in de hele Zwartslavensoptocht. Met de opbloemfase moesten ze zich in verkeer. Hè? Echt hoor, de zatenmus, Hans. Is dat er echt? Ja, het staat er echt. Of het nu de Zatermus is of de Nateraaf, dat weten ze maar nooit. Het is een collega-vereniging. Ja, in elke plaatsje hebben ze wel zo'n vereniging. Kijk eens aan, ik kan het nummer niet goed lezen. Nummer 20. Het zijn de carnavalsgekken. Ze zijn met dit jaar de Garden Madness. Die hebben een eigen tuinhuisje gebouwd. En maken gewoon vastelavond. Heerlijk om te zien wie de jongere groep zich zo uitslooft om het chance te maken en dan toch gewoon in de optocht mee te gaan. Dat zijn altijd van die groepen die starten altijd eenvoudig. En door de jaren heen zullen ze die groeien, zullen ze die altijd beter werden. En zo moet de optocht ook groeien. Kijk, zo ken ik Heerlen weer. Veel kleur. Versierde groepen en een hoop taart. En naar afloop, hè, nog publiek. Meisje. Hoe lang hebben jullie over die pakjes gedaan? Nou, dat is allemaal te danken aan onze lerares hier, onze danslerares. En die is altijd ongeveer een half jaar bezig. Maar het resultaat mag er zijn, toch? Ja, is wel super mooi. Ja. Ik zou zeggen een hele fijne optocht en we schieten daarna in de tent. We zijn trouwens van See You Dance in Hoensbroek. Door carnavalsvereniging See You Dance. Met een enorme taart die ze metnemen. De dansgroep ook weer, die hij een ietsje lust hier in de optocht van Heerlen. 5 keer in de optocht van Heerlen. Als je denkt van, wat huren we over een herrie? Het zijn de plintenputsers. Dat zijn de plintenputsers uit het Schaarsbergenveld. Die zit dit jaar helemaal in de sferen van het Wilde Westen. En ook deze Cowboys
van de plintenputjes die smieten. Alsof het allemaal niks kost. Het is een klein beetje Duits, hè? Dat gooien, dat werpen, hè? Bij veel Duitse optochten. Komt het publiek, komen de toeristen zelfs om maar zoveel mogelijk te vol met snoep met de hoest te nemen. Ja, dat is een hele ochtend. Ging er echt met tuiten vol naar heen gaan. En Die echt terecht. langs de wagens gelopen hebben. We hebben het zelf ook toen het flink gaat van die tuters door. En weken lang zijn ze aan het schnutsen. De carnavalsvereniging Ons Honk uit Schaersbergenveld. En een prachtige wagen die ze gebouwd hebben dit jaar weer op de Mulenberg in de loods. Een van die 2 wagenloodsen wordt flink gebouwd weer in het dat hele. En het is steeds meer komen dat er toch veel plaats gezocht wordt voor de wagen. Het blijkt toch dat het weer interessant is om een wagen te bouwen. En deze groep bouwt ook altijd ontzettend grote wagens. Ze hebben dit jaar nog flink problemen met de versnellingsbak. Want het is een oude RZW-wagen die ze hebben omgebouwd. En daar hebben ze de onderdelen uit Engeland laten komen, een oude Bedford. Dus hebben ze onderdelen uit Boetland laten komen om hem te repareren. Maar gelukkig, het is een geluk om alles klaar te krijgen. We waren afgelopen week even door. We hebben de jongens een lekker stuk vla gebracht voor tijdens het boeien. Dat stellen ze altijd op prijs als we even langskomen. En een prachtige auto, een wagen. En op de wagen staat hun prinses, het Melissa de Eerste. Terwijl we de jeugdcarnavalsvereniging van de Molenberg zijn. Zeg ik ook vast als je net inschakelt en je ziet door een groot alaaf en de meulen van de Meulenberg op de wagen staan. Dat dit de grote optocht van Heerlen is. Wie zijn of 5:30 zien we bij je ook live. Tenzij het dit jaar wat sneller gaat en de prins wat eerder is. Maar dat zal maar een paar minuutjes schelen. U laat toch de ganse optocht van Heerlen zijn die op dit moment trekt door de binnenstad. En de carnavalsvereniging van de Mulenberg die had dit jaar jubileum. Die bestond 11 jaar. Zo te zeggen, carnavalsvereniging in 11 jaar. Maar eigenlijk op de Mulenberg hebben we van oudsher ontzettend veel carnavalsverenigingen gehad. Heel goede carnavalsverenigingen. Maar die zijn de laatste jaren worden die op een gegeven moment een beetje opgedoekt. En ze zijn weer opnieuw begonnen in de wijk Mulenberg om dat weer opnieuw op te zetten. En daar zit voor ontzettend groei op de Wingbulen. En ze doen dat op een fantastische manier. Met hun prins natuurlijk en het prinsenpaar met Forse Remco de Eerste en prinses Sandy de Eerste. Ze hebben zich ook samengepakt met de jeugdcarnaval. Hoe het jeugdprinses Esmeree en haar adjudant Dana op de wagen stond. Ja, dat KCC hier, Hans, dat is een voetbalclub, hè. Zien die van Mezenbroek? Ik denk dat dat de volgende. Heel is een leedje dat er waren 2 mensen. Heel dat gewoon, net als de rest. Een herkenbare Tiroler hut. En dat is ook een beetje het thema après-ski. Een leedje geweldig de best. KCC 13 is dat. Toen moest het gebeuren. Ze kochten een bootje, het was wel in pracht. Maar dat kon er niet schelen, ze waren. En zo zijn er natuurlijk meer sportclubs in de provincie die ook zelf in de prins uitroepen. En dat is ook hier het geval. Ja, dat gebeurt hier in Heerlen. Kijk eens daar, fantastisch. Ja, ik moet zeggen Tom, dat zien van steeds meer dat ze aan het roeien zijn. En het is echt geweldig als ze ergens best. En dan werd deze plaat gedraaid. Er gaat Gieker in op de grond zitten. Ik heb zelfs dit jaar al een keer met mogen doen. Dat is op het eind pijn in de rug, maar fantastisch om mee te doen. En het sluit goed aan bij het thema. 66 jaar de blauw schuut in Heerlen. En de huur ze bij te roeien. Kijk nou eens leedje hoe dat nou toch komt. Ik zit hier verdorie met mijn voeten in het water. Er zit een gat als een vuist in de rond. Het water steekt snel en de meubels die dreven. De kans op verdriet die was toen heel groot. Wat ging wat bij hun konden ze zwerven. Ze dreven de deur uit, korten naar de boot.
de Vinserij hebben, dan kunnen we tenminste af en toe openzetten en even lekker metgenieten van de optocht. Want ik zie dat nummer 25 aankomen van de optocht. Achter de KCC'tjes van Mezeroek. Kunt hij nummer 24. Toetnam shows. Die hebben een heel ander stijl. De circusbulen. En het zijn echte steampunkers, is dit jouw nummer. Ja, dat is actueel, hè. De steampunk, dat sluit een beetje aan op Jules Verne. Ook een beetje wel Mad Max. Ik weet niet of ze die film kent. Ja, dat kan ik me nog wel Waterworld. herinneren. Waterworld, ook zo'n prachtige film. Ja, een een prachtige steampunk film. film. En de zus dan de pakjes, dat hebben ze ook prachtig gemaakt. Er gaat ontzettend veel tijd in zitten, in dat soort pakjes. Ja. Het is men griep terug op de industriële revolutie. En er hoort koper bij, er hoort ijzer bij. Alles wat stoommachines, zeg maar, hebben gekleurd in die jaren. Nou, loop aardig vol, Hans, hè? Ja, de lui beginnen goed naar de stad te komen. Het zal dadelijk wel helemaal vol staan. En zie ik het na de optocht om 4 voor 5:30, dan is het hier bommenvol in de Pagratiusplein in Heerlen. Daar kan de JCV Gebroek, de jeugdcarnavalsvereniging van Gebroek. Die zit nog niet zo lang geleden opgericht. Die houden afgekeken bij de Wingwielen wie dat is om de jeugdcarnavalsvereniging te hebben in de Jonkheet. Die zijn er in Gebroek ook met gestart. Prachtig. Goede contacten met de Wingwielen van Heerlen. Met hun jeugdprins Devanio de Ieste. En de jeugdprinses Julie de Ieste. Allebei natuurlijk van de basisschool. Devanio van de Vlieger. En de Julie van basisschool Hoensbroek Zuid. Die zijn verslingerd aan de vasteloven, vinden ze. Hé, een kanon, Hans. Ja, dat is de kanon van de soeplummelen van de hele baan. Dat is een beruchte kanon. Het is al jaren en die kondigen natuurlijk aan, de soeplummelen van de hele baan. En daar staat op de wagen een heel speciaal iemand. Door Dennis Kobbe. Dennis de eerste van de soeplummelen, want dat Dennis zit eigenlijk gewoon bij de Rot van 11 van de Wingwielen. Oei. Maar daar houd ik dit jaar bedacht om prins te worden van de hele baan. Zag, de soeplummelen zijn het goed vertegenwoordigd hè, van de hele baan. Een goede vereniging. Ja, we gaan een goed kanon bieden, wat welke baal maakt, je kunt dat vanzelf goed. Hè. En die maakt onderdeel uit van die vereniging met dit kanon. Ja, dat is de prinsengaard eigenlijk van de soeplummelen. En dit had ding gedaan. Dat deed het goed. Dit zijn lotte uren. Iedereen is precies op commando, dus is een beetje eigenzinnig kanon. Dus ik heet nu niet. Nog voor dat het volgend jaar. Probeer of het dan, hè? Kan ik wel wat komen als we erin zijn. Oké dan. Hoi. Dankjewel, Rob. Nou, het confetti-kanon duidt het. Ja, dat deed het fantastisch om dat te zien. Een cadeautje van de Wingwielen, natuurlijk, voor onze Dennis. En ik hoop natuurlijk dat dat volgend jaar weer terugkomt, dat het niet blijft hangen op de hele baan. Maar het is een belangrijke kracht bij ons bij de Rot van 11 om de stemming te maken. En dat had als prins zeker gedaan dit jaar. Genoten hadden. Overal worden erbij. En kijk hem hij eens op de wagen. Fantastisch genieten. Je kunt gewoon de confetti krijgen in de kleuren van de soeplummel, hè? In het Uiteraard groenwit. de kleuren van het soeplummel, de confetti.
En is dat dan een vastelovensnummer van de hele baan wat worden? Hè? Hebben die eigen nummers? Nou ja, er zijn een aantal groepen op de hele baan die vastelovensliedjes maken. Die doen toch allemaal met aan het hele slagerconcours. Oké. Ja, dat is wel te En prijzen. volgens mij is dit het liedje van de Sublime zelf. Ja, dat hebben ze gewoon op repeat staan. Hè? Ja, maar dat zou ze ook zo schroeid zijn op die eigen carnavalsvereniging. Ja, en hier komen ze. Net De toch? vaandeldrager van de Hermini Miserabel. Maar ik zoek alleen nog maar de vaandel dragen. Dus dat lukt misschien vooruit. CV de Kukskus. Die zit er nog voor. 3 vriendinnen. Die sinds vorig jaar verschillende optochten gemaakt zoals te opleuken met de tekstjes. Ja, dat kunnen ze natuurlijk verwachten met zo'n motto spas aan boord. De piraterij ten top natuurlijk dit jaar. Ja, daar kunnen ze niet aan ontkomen. Dat is CV de Klim. De Klim is Mulemanweg in op de hele baan alweer. En de shoot is gestrand. Zie je Hans Spas boeteboord dit jaar. Het is niet A-boord maar boeteboord. Een prachtig schip gemaakt. Wat gestrand is. Kijk eens kans gebroken van vuren. Oh, ja man. De Caribbean strand zijn die terechtgekomen. Ja, en als je wel eens die films hebt gezien. Met de Pirates of the Caribbean, met Jack Sparrow. Nou, hier zien ze. Maar dan die van Heerlen. En de volgende wagen is wagen met nummer 34. De jeugdcarnavalsvereniging van het Pannenshop. Goed Schaarsbergenveld. In een grote groep met een prins en prinses. Bovenop de wagen kijkt de stoor. Dat is het prins Casper de Easter. En prins Kiki de Easter. En Kiki is goed ingepakt. We hebben papa en mam goed gedaan. Ja, zeg. Toen zit hij de hofleverancier van Spas aan boord, had ik gelezen. Ja, dat klopt. De papa en de mam die hebben ons gestuurd. We moeten acte de présence komen geven vandaag voor de jubilarissen. 6 keer 11, hè, blauw shoot. Ja. Maar wat de papa en de mam niet weten, vrijwillig hier op de blauw shoot komen. Dat mogen, hè, vrouwen. Heb ik gelezen in de krant. Dan mogen solliciteren, maar of dat We echt gewoon geen... solliciteren. We willen niet meer op de groene draak. We willen alleen nog maar op de blauw shoot. Oké, nou dan wens ik u veel succes volgend jaar met de sollicitatie. Ja, dankjewel, hè. Alsjeblieft. Dag. Ja, de carnavalsclub Ian de Twierdree, heb ik het goed. Die als de 3 prinsesjes van ons koninklijke paar eigenlijk niet meer op de boot willen van de koninklijke familie. Maar die willen straks op de blauw shoot. Ja, dat is een keuze, hè, groen of blauw. Ja, het is zo dat de LU, die is een keer geleden zouden met willen met de blauwe shoot, altijd kunnen solliciteren. Dan moesten ze 1 april een brief sturen aan de prins, of aan de prins, aan de secretaris van de blauwe shoot. En dan werd in de vergadering, de Vereniging van de Hemelvaart, werd besloten of ze metmaken. En vrouwen mogen solliciteren, joh. Ja, dat is het tactisch antwoord van de shootermannen. Ze mogen solliciteren. Ja, ik heb toen 4 vrouwen, die zijn alle 4 op de blauwe shoot geweest. En daar zien ze nu nog groots op. Ja, dat gelukkig hier. Nou, zo heel af en toe hebben ze wel eens ritjes hoe ze tussen 2 ankerplaatsjes even metnemen. Maar ik moet zeggen, dat is een sfeer met 10 angers aan boord. Echt gewoon. Zeker in de kajuit hoor, ja. Kloons, Hans, de kloons van vroeger. Ja, prachtig. En richting een mooie groep. Kijk eens aan. Richtige kloons, dat is een Pannenshop. De jeugdcarnavalsvereniging Goed Schaarsbergenveld. Vroeger hoorde dat de carnavalsvereniging van de Sjoel. Maar tegenwoordig vieren ze ook vastelovend zomer de Sjoel. Natuurlijk altijd wel met de prins en prinses van de basis Sjoel. Uit het Schaarsbergenveld. En of dat ze Spas hebben, schrijven ze. Daar zijn ze Casper en Kiki. Het 38e prinsenpaar.
van de JCV Pannenshop. Nummer 34 de Winkmuletjes in het Aarveld. En dat zijn de kinderen van de Winkmulen, want die komen van de basisschool Tarcisius. En het Mayra zorgt altijd ervoor dat de vastelovend op school geregeld werd. Een paar jaar geleden begon ze om de school met te krijgen in de kinderoptocht. En dan gisteren 140 deelnemers van de kinderoptocht van de basisschool. En dat is eigenlijk mijn dag, want die dag mag ik met mijn kinderen ook met in de optocht. Dat doe ik natuurlijk met de basisschool Tarcisius. Ik denk dat dat nummer gaat anders is, nummer 36. Ik zie hier 2 cookie monsters. Oh, er zijn nog veel meer cookies monsters. Ja, dat zitten Cookie Monsters. Dat is de groep Ummerget Angers. Uit Welte. Ramon Boscojon, de Foemelaire, leg eens uit, wat zijn dat? Ja, de Foemelaire, dat is een naam, hè. Dat komt eigenlijk uit Mechelen. De wedstrijd, mijn vrouw komt uit Mechelen. Al 25 jaar geleden ontmoet. En het eerste woord wat ik toch heb geleerd was foemelen. Ik zeg, wat is foemelen dan? Nou, leg eens uit. Ja. Ik zal het verder doen, maar kom hier. Ja, dat wil ik wel lekker doen, dankjewel. De Foemeleertjes uit Mechelen, ja. Nou, de disco erachteraan. We zien met halfvasten met L1 te gast in Mechelen. Volgend jaar met halfvasten. Met de Eindselganger-optocht. We gaan eerst nog naar Rimburgenland gaan. Dan komen we richting Mechelen 2017. Noteer het vast. Hey Janine, ik heb gehoord dat ze gaat voor de Winkbullen dus. Klopt dat? Ja, ik heb Winkbullen ballet getraind. Hartstikke leuk dat Jace Dance Vision op weer gesproken worden. En wie wordt dat zo als ervaring? Zo'n paar stel geiten. Ja, hartstikke te gek. Precies gewoon dat de kinderen het hartstikke leuk vinden om te doen en mee op te treden. En, ja, heel erg leuk. Ja, ik vond het zelf ook echt super leuk goed zien. Dus mijn complimenten ook namens alle Winkbullen. En een hele fijne optocht verder. Ja, dat ging leuk in de toestand, hè? Ja, leuk hè? Ja, doei! Dankjewel Anne. Jace Dance Vision. En de disco is ganstruc. Moet ik gewoon doen, Hans. Hè? Ik heb zijn discotheek ook nog volop meegemaakt. Ja, heerlijk. En ik moet zeggen, zou het al over dat Jace Dance Vision dit jaar voor ons eigen Winkbullen belegd de dans ingestudeerd had. En dat zag er echt prachtig uit. Ja, we hadden het er straks al over, Hans. Het gaat goed met de jeugd, dat zien we natuurlijk aan de dansgroep ook. En opnieuw in de locomotief. Er is internetradio Limburg Express, die lopen volgens mij niet kant op voorhouden.
Ach, dat maakt niet uit vandaag. Maar dat mag allemaal niet doen. Het is vastelovend en dan zoeken we gewoon even een blaadje voor vandaag. DJ's die richtige vastelovensmuziek draaien. En dat doen ze al jaren. Sinds 2012 lopen ze dan nog midden in de optocht. En de lu richtige vastelovensmuziek te laten huren. Als we voorstellen met de wind en allemaal die optochtnummers wij je ook door elkaar. Hè? Dus, Ja, maar gelukkig hebben we een ringbandje. Gelukkig. als ze maar spas has. Hè? Daar loopt Quancies, de groep uit het Bekkerveld met allemaal bekende heren en heren die verbonden zijn aan de vastelovend. Prachtige pakjes hebben ze dit op weer gemak. Dit jaar hier oranje in Frankrijk met gewu in ons leefstadheren. De draak steken natuurlijk met ons nationale voetbalelftal. Ja, Kijk eens. Ik moet toch nog altijd even slikken weer. Ja, dat deed altijd pijn. Maar gelukkig dat ons Bekkerveld het goed deed in de competitie. En wat dat tenminste af en toe gaat om ons op te vrijen. Kijk eens aan. Hallo? Zag je, wie zit er met die Muppets? Het zit bij ons in een familie, hè? Het zit in een ganse familie. En nu had ik de ganse familie bij mij. En dan is ze lekker op te lopen met de Muppets. Ja, 3 keer wou ik het proberen. Ik ging voor het wereldrecord. Dus je dadelijk nog 2 keer. Ja, zeker. Nou, dat zie ik voor straks nog. Is goed. Adieu. Veel spaas. Wat is dit van de confettiwagen, Hans? We horen allebei net op tijd om onze koffie af te dekken, hè, want die geven een enorme stoot confetti langs. De muziekwagen van vastelovensgezelschap, de Party Slammers. Of zit dit toch de Bengelkes? Ah, mij Het niet zit de uit. Bengelkes. Het klinkt als Party Slam. Nu liggen met die toch erin. Ah. Wat hebben ze, confetti in de koffie? Koffiefetti. 50 personen uit de Parkstad die zich samen hebben gepakt. Om lekker vastelovend te vieren. Met het rood, geel en groen van de vastelovend. Nou ja, we hadden koffie, maar we hebben nu iets met confetti erin. Vooral Hans. Heerlijk. Hebben ze Ja, het die goed mix gehoord? zit er nog geen in, geloof ik, van de confetti. Kijk eens, dat hij een confetti ligt. Heerlijk. Maakt niet uit. Confetti huurt erbij. Hè. We moeten de vastelovend verwelkomen. We moeten die boze wintergeesten die moeten we wegjagen. En dat is vooral met confetti de bedoeling. Nou, ik heb het er redelijk uit kunnen krijgen. Dus, Ja, en dat wilde het hier in Helle nog wel met, maar Tom, ben je ooit eens een keer met half vast in een Stavelo geweest? Ja. Dat is fantastisch. Daar ligt 10 centimeter de confetti op de straat op het einde van de optocht. Nou, ik ben nog wel eens in het museum van de abdij geweest in Stavelo, gewoon midden in de zomer. En dan ligt er ook nog confetti tussen de stenen. Ja, Maar dan fantastisch. kies ze niet weg. Nee, dat kiest ze echt niet weg. Iedere Prachtig. echte vastelovenstad heeft in juni nog confetti tussen de stoeptegels. Ja, mooi, mooi, mooi. Ga eens even kijken weer. Als het Kump. goed is dat het Kump. Het Kump heeft een eigen show vanmiddag. Ja, en het Kump is eigenlijk wel een van die verenigingen die traditioneel fantastisch gaat uitbeelden. Ze vieren de vastelovend vooral in Café Pelt, in ons leefstad Heerlen. En maken altijd ontzettend schoon pakjes.
Opnieuw een grote wagen die voorbij komt. Dit zijn de Party Slammers, Hans. Ja, dat zijn de Party Slammers. Hoop ik voor dich. Ze steken de draak overal met. We hebben een prachtige wagen gebouwd. Er staat ook in de wagenbouwersloot op de Koume in Gebroek. Daaronder in de vulkaan, daar zit zelfs het jong volk te kijken. Ja, de jonkind staat daar en gooit de snuts van Ammerhoter vulkaan. Een grote wagen met een prachtige groep erachteraan. Kijk maar, prachtige pekjes erbij. Dat is ook een van de wagens die op carnavalsdinsdag het metgeeft in de lichtstoet. Die op dinsdagavond dag heel druk. Ooit ontstangen vanuit een aantal wagenbouwers die zagen van eigenlijk stuk om al die wagens te bouwen voor 2-3 optochten. We willen nog een keer. En toen zagen ze van we gaan nog één keer terug het centrum in met de wagens. Zo heet het nog de trucktocht. Maar sinds jaren is dat de lichtstoet. Fantastisch georganiseerd met zeker 30 of 40 wagens die jij door de binnenstad trekken op dinsdagavond. Ja, dan kunt ze technische mensen binnen die wagenbouwersgroep nog een extra opdracht geven en een uitdaging geven. Want ja, die lampjes moeten dat allemaal doen. Ja, en als ze dat in de loods doen, dan zijn ze echt weken mee bezig. Als de wagen af is, hebben ze nog echt weken nodig om al die lampjes erop te plekken. Dat doen ze echt fantastisch veel mee te vuren. En dat ziet dinsdag ook altijd heel mooi uit. Vult zich ook het zonnetje in de nek een beetje. Ja, heerlijk hè. We hebben echt geluk vandaag hier. We hebben ontzettend veel geluk vandaag. Nou, de ballenbak. De wappentikkies. We hebben een oude schuur in de Beersdalhei een wagen gebouwd. En daar hebben ze het jungle thema metgenomen. Met een aantal bonte kleuren. Ik zie al wat leeuwen, hele kleine leeuwen. En wat slangen. Ja. Het is zo leuk om die klinkkinger. Dat heb ik in de optochtcommentaren gelezen. Ontzettend veel lu. Die toch de kinger van jongs af aan meenemen. Of in de draakzak of in de buggy. Jong en oud, viert vastelovend. En gaat met in de optocht in Heerlen. Wie noemen die zich? De wappentikkies? De wappentikkies, dat nummer 45. Moest er maar opkomen. Nou, kijk eens een mooi leeuwtje daar voorop. Zeg Hans, je hebt een Kerkrooise burgemeester in heel hè? Ja, gisteren was het ook erg spannend tijdens de sluiteroverdag. Want dat zou gewoon gebeuren. Maar ik hou het al goed in de gaten. In het begin begon ze natuurlijk met zijn kerkroor. Maar dat is wel helemaal bijgedraaid tijdens de sluiteroverdag. Ja, op het einde stond ik gewoon met Kiekeren en samen de Schonkelwals te zingen. En ik moet zeggen, de kind zelfs de tekst. Wel op zijn kerkroortje beetje, maar dat leren van mij een hele dag wel af. Accepteren. Heb je hem al gezien vandaag? Ik heb hem nog niet gezien, nee. Ja. Ik heb wel zijn vrouw juist gezien met zijn zoontje Luca. Maar ik heb de burgemeester nog niet gezien. Nee. Nou, ik zou het niet weten. Het zou toch niet gebeuren dat weer net hij is. Want dan wordt natuurlijk gisteren onze burgemeester erg lief voor onze Joris de Eerste. Maar Joris wordt niet braaf voor hem. Wat stelt hier vuur, jongens? Verzend. Oké. Gustavane. De Gustavane. De Gustavane. Dat zag die mevrouw net al. Goed, Welte / Bekkerveld. En we gaan een grote wagen op die een dansstudio.
Ja, ik denk dat... Ik ga nog gewoon door de venster kijken, want over de venster toch weer. Als Ja, je ga dit eens zo even kunt kijken. zien, ga ik even kijken of er al gaat instijgen. Ja, nummer 47 kunt er aan. En er wordt flink gedanst op de wagen. Het is Studio Hellebrand uit Brunsum. Ook weer een dansstudio. Het is juist wel leuk dat de laatste jaren de dansstudio's zich ook aan het presenteren zijn in de vastelovensoptochten. Dat is prachtig. En deze dansgroep van Studio Hellebrand is het Bibi Hellebrand, wat daar de leiding aan geeft. Die zit ook altijd op hier met de dorpsgekken optreden. Die John en Etienne. Dat zijn altijd wel de dansers van Studio Hellebrand die zich. En ja, uit de spreuken van het Bibi kunt ook, hij is een richtige dansgroep, krijgt ze altijd de billenkeuring. Oh ja. Dus dan moet die dames altijd met de billen even schokkelen. Ja, ja. En dan zegt hij of het geschikt is of niet. Met grote fakkels bovenop de wagen. Dus hij Studio Hellebrand. Hoi Bibi! Hoi. Wat is dat in de tekst? Daar staat het meisje met de mooiste billen. Ja, ik weet het niet. U had dat geschreven? Ja, dat is al heel lang geleden. Oké. Hey, maar dat is wel de mooiste boek, hè? Ja, nu hè. Wat is er, Oh. wat is er gebeurd? Ja, ik ben zwanger. Wie begint dat met de dansstudio dan als je zwanger bent? Ja, ik ga gewoon zo lang mogelijk door, want sport is goed en gezond. Dus ik kijk gewoon wat ik kan. Oké. Hey, Ja. veel plezier ermee. Dankjewel, hè. En ik zou zeggen, veel succes. Allah! Allah! Ja, we kunnen ze nog wat tips en adviezen geven over het gebruik van de muziek op de wagen. Maar dan kunnen ze ook zeggen dat zo'n studio voor zichzelf een beetje de aandacht trekt en misschien nieuwe leden krijgt. Ja, ik denk dat dat natuurlijk zeker een van de bijkomstige redenen is. Maar het is ook gewoon leuk om samen met de dansers, danseressen uit hun eigen studio in de optocht mee te gaan. Om te laten zien wat ze allemaal kent. Ja, en om spas te beleven. Dat ze spas aan boord was. Ze kennen de Polonaise zo weer net. Ja, De dat ap- kennen ze al. De Ja, après-ski Polonaise. De Golden Girls. Het jubileum aan boord en dan de girls in het goud. Anne, op straat. Ik sta niet even de Golden Girls. Wat zit er zo verkleed? Wat wilt je goed? Nou, het is eigenlijk een ode aan de Blauwe Shoot. De Blauwe Shoot het jubileum, dat is zeker in de 66 jaar. En nou ja, we zijn een beetje in de historie gedoken van de Blauwe Shoot in 1490. Jeroen Bos had een schilderij gemaakt van de oude Blauwe Shoot, van de blauwe schuiten. En dat schilderij dat hangt in het Louvre. Nou, en aangezien het jubileum is, hou veertigheid van het jubileum er het gewoon bij. En een ode aan de Blauwe Shoot. Ja, ik vind het heel erg schoon, mag ik dat zeggen? 7 restaurants nog naar in de tent. Nou, dan nog een fijne optocht verder. Allah! Allah! En op de achtergrond natuurlijk de vastelovensslager van dit jaar. Vastelovensbloed van Paul en Leo. En wat zint voor het groentje op dat die derde woede op het LVK. Natuurlijk in Venrooy bij de Pielhaas dit jaar. Prachtig. En dat wordt ook nog echt spannend. En ik moet zeggen, het moet er toch eigenlijk weer een keer van komen. Vorig jaar tweede, dit jaar derde. Ja. Dan moet toch wel een keer weer de eerste plaats voor heel goed komen. Als ze maar blijven doorgaan met die goede teksten, dan komt het volgens mij allemaal wel goed. Zien we die trouwens nog ook optreden bij de tent hier op het Pancratiusplein? Ja, Paul en Leo die rennen zich echt helemaal kapot. Van zal links wel. naar rechts, van voor naar achter. En ze zijn ook altijd erbij. Op het moment hebben dat we ons presenteren. Vrijdag zitten ze de hele dag metgegangen met de Kingel tijdens het schoolbezoek. De hele dag met. Ja, fantastisch dat ze dat op die manier doen. Ja. Super. Maar jij hebt een compleet programma de komende dagen tot en met dinsdagavond.
Nou, we zijn vrijdagmiddag begonnen met de poeflenzitting. Met 700 lui in het paviljoen. Gisteravond intershoot. En vrijdagavond intershoot. Gisteravond het programma. En we gaan terug tot maandagavond. En maandagavond hebben we eerst een stuntje kniepa. We terugblikken op de liedjes van de legendarische wiel. En dan is de avond nog een jeugdavond. En dinsdag vieren we vastelovend in de wijken. En proberen zoveel mogelijk naar de wijken te gaan om door samen met de Angeluur vastelovend te vieren. Ja. Wat dat betreft houden ze zich in hele niet zoveel drukte te maken voor de storm van morgen. En de windkracht 4 tot 6. Dit is gewoon de tent in. Ja, ik hoop dat het goed gaat met de optocht morgen. Dat wil ze toch niet hebben. Zoals morgen gebroken, die hebben jubileum dit jaar, 55 jaar. Precies, dat we ja, niet zo doen, zo zie je dat de optocht dit jaar in gebroken afgelast zou worden. Ik kan me niet voorstellen. Maar ik heb begrepen dat ze morgen vroeg de laatste bespreking hebben en dan kijken wat gaat gebeuren. Kijk eens aan, veel flauwekul. Hey, moet hele. En dat is wat me ook opvalt in al die beuken. Het is dus wie veel groepen er zijn. Die eigenlijk, ze wonen in Tegelen, Heerlen, Landhaaf, Zwijkhuizen. Ze komen uit gans Limburg, maar ook uit gans Nederland. Terug naar heel aan vasteland te vieren. En dat vind ik chic. Het zijn toch vriendschappen binnen die groepen. Die ze terugbrengen naar hun eigen plaatje hoe ze vastelovend vieren. Ja, dat zien met deze groep ook. Zeepeertjes zien het. Voorop de zierpeertjes moet ik zeggen in mijn dialect. En ze zitten dus niet onder of op die blauwschuut, maar onder in de zier. Dit zijn vikingen. Die hebben ook spas boeteboord. Ze zijn gewoon onder water. Prachtige groep. Chic wat ze allemaal in ingestiefeld hebben. Ja, en achter de zierpeertjes komen de vikingen. Ook die hebben alles met een boer te maken. En ze beweren dat de eerste blauwschuut stamt uit de vikingtijd. En ik moet altijd denken aan Wiki de Viking. Hè? Ja, uiteraard. Hè. Zo, even onder de naastbrieven, links, rechts. En dan houden we het idee wie dit op ons lossen. Kijk eens hoe prachtig. De Quattro Quatsch. De groep doeven wij uit het Sleepschuithelle, de vikingtijd. Je hebt ze die Venetië, of niet? Ik zie tenminste weer aan een boot. Ja, ik zie ook een beetje. Het ziet er toch Italiaans uit? Ja, maar dat zijn de hengsten van de hele baan, denk ik. Die komen dan met de grote wagen. En er zijn ook een aantal liefstof van met wingbullensjaals op. Dat is de Ierenrood van de wingbulen. We hebben een ontzettend belangrijke club bij ons. Die er elk jaar voor zorgen dat er behoorlijk financiële ondersteuning kunt. Die organiseren een groot Ierenrood-schala. Hoe ze geld bijbrengen voor de Heerlijkse vastelovend. En met nadruk is het voor de jeugdcarnaval. Je hebt ze die hengsten. Ja, een grote octopus. En een prachtige wagen die zie je elk jaar bouwen op de hele baan. Ja, dit is de blauwe shoot. Alleen opgevreten door een octopus. En ze hebben spas onder water. Ja, de octopus had ze met onder water getrokken. Nou, kijk eens wat een prachtige wagen. Maar er zijn toch een aantal jongens wie de hengsten die al een keer met zijn geweest met de blauwe shoot. Dus die weten natuurlijk precies wie de blauwe shoot route ziet. Ja, die hebben ook eerder jouw hengstenbal, heb ik begrepen. Ik sta niet even mij. Hoi, wie gaat het? Hier ook geweldig. Maar ik mag het vragen, waarom zit je verkleed als duiker? We zitten verkleed als duikers omdat de shoot 66 jaar besteedt. Fantastisch evenement vandaag. Geweldige vastelovensoptocht. En 4 vieren carnaval onder water. Dat is leuk, dat is een goed motto, hè? Of niet dan? Ja, dat dacht ik wel, hè. Dus zo hebben we ons maar aan aangepast. Ja, ik ben ook wel heel erg ziek. Maar moet ik nou ook vandaag feliciteren, of niet? Nou, nog niet dit jaar. Volgend jaar bestond voor 33 jaar. En nu wil ik even het uur vergeven aan onze vuurzitter. En die weet dat allemaal helemaal precies wie dat allemaal is. Wat, gehouden jubileum, of niet? Volgend jaar pas, hè? Oh. 30 jaar. Dus dan mogen we volgend jaar feliciteren. Ik wel, ja, zeker, absoluut. Ja. Zien we ons dan nog in de tent? Dat doen we, ja. Drink voor de reden. Dankjewel, ja. Hallo. Ik denk dat dit een wagenbouwersgroep is zoals je groots op kunt zien. En veel aandacht voor de wagen.
En de afwerking in de kleier ook nog. Ja, dat doet de hingsten al jaren op een grandioze manier. En er is ook een ontzettende vriendschap tussen de wagenbouwers. Zeker sinds dat we de wagenloods hebben. Tijdens de prijsuitreiking zien ze dat ook. Dat is als we de grote wagens uitreiken, dan komen ze allemaal naar vuur en dan maken ze ook erehagen voor elkaar. En dat is fantastisch om te zien. Maar kijk eens, hey. En een prachtige groep die achter de hingsten aan kunt. En een prachtige indianengroep. Nou, we zijn het wachten op Patrick Starmans. Dat is de jarige bij de drinkbulen en bij Duo Dubbel. Maar er is even een klein loop, dus we wachten even tot hij voorbij kunt. Nou, we zien in ieder geval dansende indianen in het oranje. Met ook weer een piratenthema. Indianen zijn en blijven natuurlijk dankbare verkleedpartijen. Ik kan me van vroeger ook nog herinneren. Allemaal even op de hoed. En dan wordt ze binnen toe of een andere Indiaan. Kluk wordt natuurlijk ook een beroemde Indiaan. Maar hier in Heerlen ziet ze er ook wel prachtig uit, die Indianen. CV de Brouwers en ik denk dat Rob daar met geen kallen. De Brouwers, de carnavalsvereniging van de hele baan. Er ook een aantal slagerartiesten in zitten. Waaronder door Patrick Starmans. Hoi Patrick! Ja, ik kan me niet voorstellen dat ze niet... Ja, het is geen zoenere verjaardag. Geweldig, al die Lino's erop toch maar. Zo voor had ik nog nooit meer verjaardag gehad. Hey, en 63 jaar? 63 jaar, ja. En nog helemaal fit? Nog helemaal fit, altijd fit, met leven Drinkbulen, lopen. Duo, van alles. de Brouwers, ze doen van alles. Geweldig, Dank je lang met door. Dat dank voor ook. En een chique verjaardag. Doe, dankjewel. Schöne vastelavond nu. Dankjewel. Ja, en ook de felicitaties van ons. Voor Patrick Starmans. Is al jaren bezig met het schrijven van slagers. Met een aantal groepen schrijven slagers voor anderen. Prachtig. En of ze naar Jorg is of niet. Vastelovend is vastelovend, dat geeft voorop. Dus huppakee, schminken en in de optocht. Nog een schutterie. Hans? Ja, volgens mij is dat geen schutterie. Maar dat is, zit afbeelding met de Koek van Heerlen. En de Koek van Heerlen is een standbeeld wat bij ons voor de Schelmentoeren staat. De beschermer van de stad. En dit is, denk ik, als ik goed kijk, ze stond hij niet in het boek. Maar dit is het garderegiment van de Koek van Heerlen. Dat is eigen garderegiment. Wat op een fantastische manier de stad verdedigt en representeert. Ze hebben ons ook geholpen met de receptie van de Gilden en Blauw Schuut. En ze hebben een regimentsgebouw in Café de Klingen in Heerlen. Dit jaar niet in de traditionele kostuums, maar in de echte kostuums. Hoe je dat koop hij op de vlees staat. Winter gaat de korrie gevallen, dat we niet gaat, maar dit is natuurlijk, oh de postbule. Ja, de postbule met prins Frans de Eerste. De 57e prins van de postbule. Ja, Heerlen had een redelijk groot kantoor van de PTT gehad in het verleden. En door zijn vasteloosvereniging ontstond. Ja, dat is eigenlijk de vasteloosvereniging van alles wat PTT wordt. Dus zowel de brievenmannen als de telefoonmannen. Die hebben altijd hier een groot kantoor gehad. En die hebben ook altijd een prachtig bal met de carnavalsvereniging. In Chandelen, met Juppoes. En ik moet zeggen, die jongens die weten wat feest is. Jongen, dat was een fantastisch programma die elk jaar neerzetten. Prachtig om daarbij aanwezig te mogen zien. Ja, de Oeleclub van de hele baan. Fantastische wagenboers. De hingsten, de Oeleclub, die zijn echt aan elkaar gewaagd. De optochtjury kreeg het heel erg zwaar om de
prijzen te kunnen dit jaar. Ze hebben alles te maken. We gaan de tropische sferen. Blauw shoot, alaaf. We zijn een tropisch eiland met een kikker die in een zwembad leed. En ook tegen het spas aan boord. En een prachtige wagen die nog gebouwd is op de ouderwetse manier. Met draad, gelast in elkaar, gans in elkaar gelast. Kippengaas. De kippengaas erin. Dus is dat langzamerhand dat de bouwstijl een beetje omgeet. Dat ze langzamerhand steeds meer met piepschuim aan het bouwen zijn. Maar ze bouwen nog altijd met draad. En dat is natuurlijk de groep van de Leo Lemmens. Die daar met aan de kartrunk met Rick. En Rick weet precies waar het bedoeld is. Want Rick is de pap van de jeugdprins van de hele baan dit jaar. En het Twiggy had ons geholpen dit jaar met de knutseloptocht, knutselwedstrijd. Fantastisch dat hij zich zo inzette voor de hele vastelovend. Ja, en de bouwers van deze prachtige strandwagen in tropische sferen, die kregen natuurlijk nog een beeld. Die lopen achter een wagen aan. Die bij de optocht van Heerlen, die in totaal zo'n 199 nummers kent. We zitten pas bij 58. Dus je krijgt nog de ganse middag hier vanaf het Pancratiusplein de optocht van de Wingbulen. Hey, hoi, wat ziet er schoon uit? Wat beeld groen? Tropisch, tropical. En wij hebben dat uitgezocht. Iedereen in de groep. Dat is wel schoon, zeg. Maar heb je ook een motto? Of moet ze dat verschuldigd blijven? Ja. Dan zou ik nog een hele fijne optocht en misschien toch nog in de tent. Ja, dankjewel. Hallo! Ja, het motto is er zeker natuurlijk. Dat ze in die tropische sferen op het eiland kunt stranden met die blauw shoot. En dat ze ook door plezier kunt hebben. Vandoor de tropische Oelekclub. Weer een wagen, Hans. Ja, de Stichting Jeugdcarnaval van de hele baan. Dat zit er. Dordeen en het Blommenmeentje het Mout. Max Plas een plezier op een nette manier. Alaaf. Deen en Mout is het jeugdpaar van de Stichting Jeugdcarnaval hele baan. Een jeugdopleiding met hun eigen dansopleiding erbij. Ze hebben een klein garde, een jeugdgarde. En volgens mij hebben die 5 gardes. En die dansen allemaal. Dat werd prachtig verzorgd door de hele baan. Echt een compliment voor de vereniging dat ze dat allemaal voor elkaar kregen. En dit jaar houden ze ook iemand van de Oelekclub die de presentatie doet van de revue die ze organiseren. Dat wordt Leo Lemmens van de Oelekclub. Dat had dit jaar de presentatie gedaan. Maar natuurlijk, vorig jaar en ander jaar wordt dat gedaan door Dennis. Maar Dennis wordt prins geworden en houdt op dat moment een andere functie. Kijk eens, we weer in de gaten gehouden. Oh jee, ze kijken ons. Op die piraten. Nou, en Rob is erbij. Kom maar Rob. Ja, zeg, deze piraten die houden alles in de gaten. Zeg, wat is zo bijzonder aan de Vlotstraat in Heerlen? Ja, dat starten we altijd. Dat is de geweldigste straat van de ganse stad. Daar strijdt de Blauw Shoot, de Prins, wat wil ze nog meer. Daar zijn alle goede lui bijeen. En dat werd geweldig goed versierd, had ik begrepen. Ja, we hebben de hoofdversierder hier in de boot staan. Oké, goed zo. Hey, en gang zo weer door met. Hoi. Allah. Ja, want daar komt deze wagenbouwersgroep vandaan, of deze loopgroep. Dwees van de Vlotstraat. En het ziet er prachtig goed. Vlotstraat is de plek waar de optocht start in Heerlen. En die lui van de Vlotstraat die versieren ook de straat elk jaar. Die van die plantenbakken hangen in de straat. Die ze helemaal inpakken in de vastelovenskleuren. Ik vind het echt een prachtig schip. Een prachtig schip gemaakt. Hun eigen blauw shoot. Die piraten houden alles in de gaten. Heen als liefst dat hele. Het Parkstad Garde Regiment. Ja, wat is dat? Met een eigen wagen. Wat doen die Hans? Wat uit het, ja, ik weet wel wat een regiment uit, maar hebben die contacten of connecties met de Wingbulen? Het Parkstad Garde Regiment heeft niet specifiek banden met één vereniging. Die gunt namelijk de ganse Parkstad rond. En hebben ook hun leden uit de ganse Parkstad. En daarom komen ze dus ook overal
Een prachtig mooi regiment. En een van die regimenten hoe ze niet alleen maar manslu ziet, maar ook dames kunnen lid worden van de garde. Met een prachtig grote wagen, hij in de optocht in Heerlen. Dus het is een dansgarde die hier en door met optredens zich presenteert. Ja, ik zie het nog aan de kostuums ook. Ja, ze hebben echt musketierspakken. En ze bezoeken allerlei recepties in Parkstad. En dat zal niet de enige optocht zien waar ze zich nog presenteren. Maar misschien wel de enige optocht met goed weer. Ja, maar laten we het hopen van niet voor de anderen. Dat die ook goed weer hebben. Dat het toch ook overweet morgen. Zodat we in ieder geval overal een schöne optocht kunnen hebben. Dan kijk eens even wie prachtig de Breuzeleren. Ach, kom maar erachteraan. Dit zijn de Breuzeleren natuurlijk. De Breuzeleren uit Bekkerveld, Doevenweijen. Die zijn creatief aan de gang gegaan met de muziek. Ja, vroeger had ze van die eenlingen in iedere stad, hè, die kwamen dan muziek maken. Die hadden een trommel op de rug en die trokken aan wat touwen en dan klonk het als een compleet instrument. Ja, Hier zien ze nog in een keer. Die hebben dat dit jaar ook gemaakt. En ik wens je vanavond ontzettend veel succes om zo'n wietschap binnen te komen. Hallo dame, wat is het schoon? Dankjewel. Wat beeld goed? We zijn een beetje Russisch. Gewoon kleurrijk. En hoe lang bestaan jullie al? 11 jaar. Oh, nou gefeliciteerd! Wow, waar kom je vandaan? Ik kom uit Den Haag, maar ik vier al 25 jaar carnaval. Ja, hier is het toch wel leuker dan, hè? Heel leuker. Fijne dag nog verder en tot strakjes! Ja, de vastelovend in Heerlen is zeker beter als de vastelovend in Den Haag. Maar ze hebben inderdaad leden de shirt gezien net, uit alle windstreken. Merkelbeek, Sittard, Brunsen, Wormerveer, Nooddorp. Vastelovend in Nooddorp had. Noorddicht en dan ik. Dan kan ik me niks meer voorstellen, moet ik heel eerlijk zeggen. Ze hebben zelfs Duitse leden erbij. Ja, dat zie je bij veel groepen dat die echt terugkomen voor de vastelovend. En die te vieren op die... Ik zeg altijd, de moet vastelovend vieren op de plaats hoe ze toesbis. Ja, maar het zal maar Wormerveer zien. Ja, maar dat zijn denk ik toch wel lui die in heel hebben gewoond en op school gezeten hebben, zich hij hebben leren kennen. Dan moeten we verhoezen voor het werk, maar dan met de vastelovend terugkomen naar Heerlen. Hier is daar. Emiel, ik ga de moed toe, want die kunt dat wat het tunes is aan de vastelovend. Live muziek. De Pratschbühle. Pratsch is gewoon waar je op stonden, Hans. Pratsch. Pratsch, ja, als het nu zou regenen, dan zou ze heen in de Pratsch staan. Heerlijk, de Pratschbühle zijn toch al jaren actief. Het is nog een van de oudste kapellen die we in Heerlen hebben. Een van de weinige kapellen die we hebben in Heerlen. En we zorgen ook dat die ondersteund worden door een aantal leden van de Prinsenkapel. Dat is ook altijd fijn. En ik zie een bakkerie aankomen. Ja, de bakkerie. En dat bakkerie, dat denk ik dat dat het bakhoes is. Oh, zo'n echt ouderwets Limburgs bakhoes. Zo'n ouderwets bakhoes. Want een van die mannen die is in Welte een ouderwets bakhoes aan het bouwen. Maar verderop loopt natuurlijk het takkenwief van Welte. Knibbel, knabbel, knuiske. Wij komt er in mijn takkenhuisje. En hier is het bakhoes van de Bibbernulkes. Met echte dijk. Wat is nu een echte Vlaamretter zonder een bakhoes? Dat is even uitleggen. Die van Welte, dat zien de Vlaamretters. Anne is erbij. Even kijken. Kom maar Anne.
Anne, wat zijn de feiten? Want Welte had natuurlijk toen dat bakhoes wat ze weer aan het opbouwen zijn. Want in Welte, dat is het riek van de Vlaavreters, de carnavalsvereniging. En ik weet zeker dat ze daar weer een schöne traditie van kunnen maken om vlak voor de vastelovend te vlaaien te bakken in het oude bakhoes. Ik denk dat ze zo gaat kunnen bedenken. Dat kan ik me niet anders voorstellen dan een richtige lekkere frisse vlaai uit het bakhoes van Welte. Ook muziekgoed Bocholt in de optocht van Heerlen. Ik zeg confetti en ik geloof alaaf. Het is de spasclub van de hele baan. Ja, maar die kunnen ook muziek rijden van Bokkers. Van Igen de Janger 2. Prachtige groep. Nummer 66. Oh nee, shoot 66. Weer een blauw shoot, maar dan geel. En ik zag op de wagens storen. Dat is de spasclub van de hele baan is. We zijn een beetje voor de Waal, zijn die in de optocht. Die kunnen ze hier niet zo snel wingen. Mag het niet doen. Dit is de kleur van het Schwoor-programma. Veer brengen haute couture in Heerlen. Kijk eens, een ganse catwalk. Kom maar hier, hè. Wow, kijk eens. kijk eens. Met een eigen show hij op straat. En die moeten heel voorzichtig manoeuvreren over de catwalk, want de wagen riet ook nog. Fantastisch bedacht. Ook en volgens mij is Anne de klos zo meteen. Want? Moet je ook de volgens mij catwalk? hebben ze Anne, want ze Anne is showen aan de Luye. Ja, dat is ze al. Houd ik vast. Als presentatrice op de catwalk. Live hey, dit is het Pancratiusplein in Heerlen. Een riende wagen, een lopende catwalk. Haute couture in het Wingbulerie. Oh, kijk eens. Volgens mij gaat het geoefend van tevoren met Anne feiten. Ja, feitelijk duidt het goed. Nou, we hebben een nieuwe ster ontdekt aan het filmmoment. Dus kijken of de camera's er nog een keer bij kunnen blijven. Oh, haute couture. En dat voor een groep die eigenlijk alleen maar uit kerels besteedt. Een echte mannengroep showprogramma. Prachtige paarse jesjes, die zien dus in. Gele schoen zien in Hans. Ja, hoor, en dan gaat het voor de rot van 11 uur in plaats van het zwart altijd. Ik zal het helemaal omgooien. Kleur moeten we hebben. Kleur, dat is in. Dan zouden we denk ik wel opvallen met de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen. Misschien wordt het voor het bestuur van de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen. Ik weet niet wat er een vlek en zo'n paas, jeske. Carnavalsvring BLB, de grote wagen die ze gebouwd hebben in Oosterse stijl dit jaar. En dat is ook een van die wagens die helemaal gebouwd is met piepschoen. Dat is flink aan geschaafd. En daarmee kunnen ze prachtige vormen maken. Ja, dan kunnen ze inderdaad veel meer in detail komen. De kind zelfs de piepschoen ook nog overplekken met zeg maar papier maché. Dan maakt ze het wat harder en dan kunnen ze nog een lakleuksje verheer doen en dan gaat ze mijn wagen wat langer mee. Dan kunnen ze hem ook weer doorverkopen. Ja, dat merk je dat er veel meer groepen steeds doen. Dat is sommige in de gezet. Dat wagens tegenwoordig voor langere termijn gebouwd werden en dat ze doorverkocht werden. Veel Wingbulen doen dat ook voor onze wagenbouwers. Die bouwen voor een stuk of 5 wagens, 2 voor de verhuur. En die werden ook gans van piepschuim gemaakt. En dan de finishing touch moesten altijd niet met papierplekken, maar met lakens. Dat werd heller. En dat begint niet zo breken, die papier. 1000 ja, en 1 nacht. Dat zijn van die geheimen van de wagenbouwers. Carnavalsgroep van Albier, al jarenlang actief in de loods van de Wingbulen. Vliegend tapijt en de kamiel. En zo komen we in de Oosterse sferen.
Ik zie alweer een stuurwiel. Ja, daar kunt de Joeks-familie aan. En de Joeks-familie hebben de Schuut 2.0 zit er gekleurd op. De Schuitenman hebben natuurlijk ook van die zwarte pakken. En ze hebben daarop een andere stof geselecteerd. Een grote groep met een aantal richtige vastelovens gekken. Ik sta niet even Sonja. Hoi. Du zit ook in het heksentreffen, of niet? Ja, ik ben de organisatie met 3 andere vrouwen. Met Dana, Roxanne en met Elle van de Kommer. En wie lang heb je dat al gedaan, de heksentreffen? We staan al heel lang, zeker 25 jaar, maar verder dan nu de laatste 5 jaar zijn we dan laten groeien. En voor de mensen die niet weten wat het is, wat is dat? Het is het Ouwieverband van Heerlen. En hoeveel heksen komen er dan? Nou, toch zeker 4 worden er dit jaar 500. En wordt het dan ook al leuk? Geweldig. Nou. Echt geweldig voor Heerlen. Heerlen, alles! Goed uit! De Joeks-familie gaat al een aantal jaren met in de optocht van Heerlen. Belangrijke lui die daarin zitten, die ook met organiseren aan de optocht. En van alles zint om Heerlen op de kaart te zetten. Zo met heksen treffen. En daar zit ook Jan Bos in, dit jaar de vicevoorzitter van de sponsorcommissie van de Wingbulen. Dus die zit niet alleen maar als eigen groep actief, maar ook met de vastelovenden in zijn algemeenheid. En van de gekleurde shoot komen we naar de verkjes. Dit is carnavalsvereniging De Verkes. Oud-studenten? Dat zijn de oud-studenten. Ja. De studenten van de Zuidhogeschool natuurlijk. Die zijn ooit ontstangen op de HTS, de Hogere Technische School. En die zijn zelfs 2 jaar ouder als de Wingbulen. En vroeger was dat een competitie tussen de Verkes en de Wingbuls. We de schoonste wagens bouwden. Oh, dus die van 1945 al. Tegenwoordig gaan ze met een grote groep met. En ik moet zeggen, dat deed me wel fruit. Want ik heb ook nog een jaar bij de Verkes gezeten, wie dat ik zelf op de HTS zat. En de verwoorden dan altijd vermaard om de bals die georganiseerd worden door de Verkes. Dat worden echt dat worden geen Verkesachtige partijen, maar dat worden echt hele leuke feesten. Hoe we ontzettend veel spas hebben gehad. Samen met de vastelovensgekken van de HTS destijds. Ja, ik had de Romeinen beloofd en hier zien ze. Zelfs in de ganse Romeinse tempel hebben ze op de wagen gebouwd. Ja, ze hebben zich helemaal in de Romeinse sferen gedoken. We hebben tegenwoordig ook weer een sociëteit hier in het centrum van Heerlen. Bij de Beer Company zijn ze thuis. Rob, wat is dit? Ja, Wim, dat bist ze dan. Ja, daar ben ik dan, hè. Met Demisec, 30 jaar vaste prik, bouwjubileum, wie gaat het? Het gaat wie nog niet, hè. Geweldig dat het net regent. Maar ik heb toch wel een mededeling voor dit. We hebben eigenlijk fris gepopte ul. Maar voor dit hebben we nog minder fris gepopte ul. Dankjewel. Veel plezier nog, hè. Hoi. Demisec, de mannen van het Getske. Altijd in de optocht van Heerlen erbij. En gisteren tijdens de sleuteloverdracht hadden de burgemeesters zich speciaal gevraagd om te komen optreden op het Stadhuis. Fantastisch, die heren maken altijd richtig vastelovend. En ik heb begrepen dat ze een primeur hebben. Want die kunt dit jaar optreden op Park City Live. Oké. Het popfestival en dat is toch wel in Heerlen. uitzonderlijk dat ze hier op het popfestival kunt optreden in de tent van Lex. Lex Nederse deed al zijn eigen tent had met het cultuur. En natuurlijk kan Demisec niet ontbreken. Hey, en wat blieft voor de burgemeester eigenlijk? Ja, ik heb hem nog niet gezien. Ik vind het wel schandalig. Die kroeg ze gisteren ook van onze prins al behuurlijk uit de Noord. Omdat hij niet met de receptie was. Want er wordt gedacht dat hij ook zijn zwarte katerkroeg in kerk hoort. Maar ja, de kind als burgemeester toch niet ontbreken op de receptie van de Stadsprins. Misschien is hij een beetje bang voor mij. Ja, dat zou ook kunnen. Dat zou kunnen. Maar ja, wie weet, komen we hem nog tegen. Misschien kunnen we dat dadelijk nog wel. Hey, Vikingen. Ja, dit is Vivi Ummerderletste.
Afgelopen week waren ze nog flink de wagen bezig om hem af te maken. Maar ik zie dat het geluk is. De schöne vereniging van de hele baan. Met dan Maurice Verhaaster en de penningmeester van de Winkbulen. De zus die de Winkbulen zit er op carnavalszondag niet altijd zoveel mutjes bij. Maar dat komt omdat veel van ons ook nog een eigen vereniging hebben en daarin metlopen. En dat is wat we als Winkbulen hier doen. Vastelovend vieren samen met de lui, samen met de groepen. Want we zijn alleen maar de organisatie die alles mogelijk maken. De groepen moeten de vastelovend maken, de lui verhelen maken de vastelovend. En dat zussen hij bij Ummer, de laatste, zeker op een fantastische manier. Ja, en dan kunt ze ook alleen maar een slak maken als je Ummer de laatste is. En met in de wagenshow op de wagen. We hebben het grote slakkenhoes voorbij zien komen. Hé, dat is dicht, niet? Oh nee. Ik dacht jullie even dat ik dit deed zo. Zoveel krullen had ik niet. Ja, nee, mijn krullen zijn al een dikke voet. Dat is een schoenenwagen van de Spasvogel, maar ook van de hele baan. Ooit ontstaan uit de buurtvereniging. En ze hebben toen s'avonds ook een beetje in de speeltuin op de hele baan. De Spasvogel knallen met saluut op 66 jaar Blauw Schuut. Spasvogel een ontzettend belangrijke vereniging voor heel. Er zit ook een hele belangrijke man die de Wiener Kokkenkoren. Dat is de man die de wagen voor onze prins sponsort. En daar houden we vanmorgen nog ontzettend veel plezier van. Want daar houden we een klapband gehad op de Prinswagen. En de Wiener is speciaal naar de zaak gereden om een nieuwe band te gaan halen. Nou zou de wagen gaan het metgekend vandaag. Kijk hé, wat een prachtige groep. Prachtige kleuren. Rood, zilver en blauw. Voor wie ze zien naar de jubilerende Blauw Schuut. Ja, die hebben ze op de kop, de Blauw Schuut. Ja, de Blauw Schuut hebben ze prachtig gemaakt. Een groep van 25 man, maar het ziet eruit alsof het er 100 zijn. En Tom, de zus doet deze optocht heen. En die komt ze natuurlijk hoe het riek van de jokers. Maar wie ziet dan zo'n optocht in Venlo uit? Nou ja, dat is wel vergelijkbaar ongeveer. Ik denk dat het... Maar is het ook zo kleurrijk? Of is het allemaal een beetje... Want Venlo is natuurlijk een beetje chiquer en netter en zo. Nee. Tenminste, dat denkt de jokers natuurlijk. Die zeggen dat altijd, dat het chic moet zijn. Maar lopen die er allemaal in van die stieve pakken? Of, nee, valt reuze mee. Dat is gar niet zo. Ik zal nog een keer de beelden opsturen. Ik denk dat die optochten wel vergelijkbaar zijn. En ik denk dat in Venlo dat ze wat meer groot zien op hun eigen muziek. En dat ze door hem natuurlijk hun eigen muziek vooral laten huren. Misschien wat meer muziekgezelschappen het zou kunnen. Maar dit is echt wel vergelijkbaar met andere plaatsen. Niet alleen Venlo, dat zullen ook zo in Sittard kunnen zien. We zien op tal van plaatsen, zeker bij de grote stadscarnavalsverenigingen die aangesloten zijn bij de SLV, grote groepen en wagenbouwers die ervoor zorgen dat het er ongeveer zo uitziet. En dan hebben ze ook in Venlo thema's. Dan hebben ze bijvoorbeeld het thema Kumpgoot dit jaar in Venlo. En daar spelen natuurlijk ook heel veel eindselgangers in mee. En de volgende als morgen, stel dat de optocht nog wordt afgelast, dan is zo'n thema Kumpgoot is natuurlijk een beetje pijnlijk uitgekozen. Ja, dat is natuurlijk pijnlijk. Ik heb 1990 metgemaakt, dit waarschijnlijk ook. En ik weet dat we toen met half vaste dus de optocht van Venlo hebben meebeleven. Dat was heel raar. Ja, want dan moeten ze natuurlijk vrijstelling krijgen, want die maken die in het pak. En hier zien we in een wagen voorbij komen. Een prachtig wagen van de nieuwe generatie. Is er al wat kerstmis? Ik zie een dennenboom. Volgens mij hebben we die kerstboom gekapt. Hey. Dat is het jongens van Vastelovsgezelschap Zefter Eerste. Die willen even sparren. Dus die willen waarschijnlijk even met ons sparren. En daarom hebben ze een sparren metgenomen natuurlijk. En nu de beuk erin. En nu de beuk erin. Verwonder weer. Is het niet gaat laat nu zo met die Christmas? Nee, we beginnen nu hè. Oké, en hadden die bewaard van de Christmas of nu gekocht? Wat zegt ze? Had ze die bewaard van de Christmas of nu gekocht?
Nee, nooit gekocht. Oh, dat kost Dat ook zijn geld. echt richtige Noordmanssporen. Oké, die gaat deze optocht wel met hoop ik, hè? Ja. Oké, veel plezier nog. Dankjewel Rob. Een nieuwe generatie met een prachtige wagen. Maar dit is eigenlijk meer een bouwkit. Daar hebben ze koffie en magnetron. Ik weet niet wat ze allemaal nodig hebben. Want dat is de verzorging van de ganse grote groep die daarachter loopt. 67 man zijn ze. En ze maken hier een grote lange polonaise door het centrum. Prachtig om te zien. Eigenlijk zo'n woonwagen, ik het wel op vakantie. Nee? Ja, maar als ze nu met zo'n wagen met een tractor erop naar Zuid-Frankrijk zouden willen. Ja, dan had ze tenminste lekker te eten, lekker te drinken. Want dan moest de groep natuurlijk goed verzorgen. Kijk eens wat een prachtige pakjes. Dit is de laatste jaar ook weer aan het groeien. Veel nieuwe leden bij de nieuwe generatie. Prachtig wat die ineengeschoesterd hebben. Ja, wat een effect dat heeft hè, als ze met zoveel mensen is en je de borgum kunt slopen. Ja, en die verstonden toch heel goed. Dat is een groep die al langer metgeeft natuurlijk. Die begrepen ook dat ze lekker een show moest maken, dat ze achterin moest gaan lopen. Dat ze de lu amuseert, want dat is de oproepen die we al jaren doen. Dat de optochtgroepen vooral ervoor moeten zorgen dat ze het publiek amuseren. Want dan krijgen ze ook de stralende lach van de lu-truc. Zeg, ik heb breaking news. Ik heb toch gehoord dat de trein uit Kerkrooy is aangekomen. Ja, maar ook de burgemeester. Ja, maar de wist wat het is, hè. Het schönste in Kerkrooy is de bus terug naar Heerlen. Oké. Dus ze had er waarschijnlijk genomen dat hij de bus terug had genomen vanuit Kerkrooy naar Heerlen. Welkom in Heerlen, Pancratiusplein. Hans en ik kijken al de hele middag door het venster naar buiten en zien door een prachtige optocht gaan voorbij komen. We zien ongeveer bij nummertje 80 en begon wie is 199. Ja, hoe gelukkig Joris is dat nummer 199. Ja, oké. Ja, dat is nog even wachten, maar het is fantastisch om naar te kijken, al die kleuren. Ja. En de lui amuseren zich. We hebben goed weer, nog wel. Wat we hopen dat het zo blijft. We kijken naar de optocht. Hey, en er kunnen een fantastische groep langs. Kijk maar eens even, Guy met ons met. En als je denkt, wat zien er veel schepen, veel vikingen, veel octopussen, veel onderwaterbeesten in de optocht. Het thema is spas aan boord. Omdat de Blauwschuut, het narrenschip van Heerlen, dat de vastelovend aankondigde dat jaar 66 jaar is uitgetrokken. En vrijdag over tegen Heerlen is teruggekomen. En ze komen dadelijk ook weer voorbij. Even kijken of we de burgemeester al zien door het raam. Hé, dat net in de optocht. Volgens mij eens kijken of de camera's hem kunnen vinden. Oh, hij trekt gewoon zelf met. Ja, dat vind ik eigenlijk wel klasse. Hè? De burgemeester die met uit. Eerst nog eventjes dit vikingscheep. Met het blauw zeil omhoog. En ik heb stiekem door het raam gekeken. Dat ik de burgemeester voorbij heb zien komen. En volgens mij is dat de Ralf Kreewinkel. Is hij dan als eindselganger? Dan moeten we hem uitnodigen. Daar is hij al. Hier is hij al. Wat heet op het bord staan? Een halve wingbuil. Een halve wingbuil. De had lef. Dag Alf. En wie is het? Ja, fantastisch. Geweldige optocht. En ja, reacties zijn ook leuk als halve wingbuil doen hij. Het is een optocht. De optocht, zeker. Stonden ze dat heen? Zeker, hallo. Ze in het park staan, hè? Wacht even, halve wingbuil. En wat hebben ze nog meer? Wat is dit hier allemaal? Een combinatie van Kerkrooy Angers en Heerlen. Over Joris er eentje en de Zwarte Kater en één verenigd. En dat is wat ik u probeer. Werkendingse, wat is dit hier allemaal? Wat ga je allemaal met show? Een richtige wingbuil. Die is overigens van Beek afkomstig, dus ik ga de beste van 3 werelden verenigd nu.
Nou ja, goed, dat zegt ook iets over wie ze de regio bijeen wil brengen. Nou ja, dat is nu niet relevant voor 4 uur vasteloven. Kunt ze dan eens weg maar wat terug. Maar ze zag tegen mij, daar moesten we het over hebben, want dan wil de burgemeester het over hebben. Maar daar praten we er niet over. Maar niet u. Maar er moest de optocht mee, of niet? Ja, ik loop de optocht weer roos. Dus. Maar goed, ik had een speciaal nummer, RK11. Dat is een vrijkaart. Dus ik kan je gewoon instappen. Goed. En ik nodig je goed dan voor de eindselgangeroptocht in Rimburgen voor een paar weken. Nou ja, dat is misschien een idee. Dat is wel met een nog beter idee komen. Ik zou zo maar kennen. Meld ik straks. Ik kom straks weer terug, ja. Nog iets op de roes en dan kom ik de rest van de optocht kijken. Drinken voor één, waar? Dingen wel, wat? Adieu, wat? Ja, de burgemeester had natuurlijk gisteren ook al in zijn sleuteloverdracht laten zien dat hij echt wil inburgeren in Heerlen. En dat deed er nu in de optocht ook. Dat lukt hem niet. Met een lekkere kwinkslag. Hans, dat lukt hem niet. Schij goed. We moeten hem wel blijven clearen, hè? Maar je zal merken dat we met de volgende plannen beginnen ook een beetje. Die jongens die moeten even wennen, die moeten even opwarmen. En dan werden ze door ons omarmd met de warmte, dat ze zich heitoes voelen. En we waren vorige week nog natuurlijk op bezoek. Ik wil nog hopen dat het leuk is, dat er een geweldige stemming is. En ik kan me ook voorstellen als ze hier door langs die rieën massa's mensen en dan reacties krijgen als halve Wingbuhl, kom wel wat ze er allemaal toe roepen. Kreewekel drinkt zich in en trekt dan verder met zijn speciale nummer 11 door de optocht. En we blijven maar prachtige groepen zien in Heerlen. Ik laat Hans gewoon zoeken welk nummer het is. Ja, volgens mij is het nummer 85. Ze hebben een beetje overgeslagen. De Bunder Beerkes. En de Bunder Beerkes hadden een richtige Heerlijke Spas-express. Met een harlekijn. Hoe de duurske. Jong en oud vindt vastgelopen in Heerlen. Dus een klinkmupke erop. Ja, en je ziet, beste mensen, hij schijnt de zon. Hij schijnt echt de zon. We hebben even heel erg geluk. En misschien valt het morgen allemaal met. Misschien. Ja, we hebben wel ontzettend veel geluk in Heerlen vandaag met de vastelovensoptocht. Zo'n schoon weer. Het zonnetje schijnt op de kerk. Hij op de plei. Wat willen we nog meer? En het volgende schip dat ten onder gaat bij deze vuurtoren. Saving Sava, al jaren in de optocht. Het is in principe een groep van jongere lui die zich bijeengeraapt hebben om een fantastische wagen te bouwen. En dat doen ze al een aantal jaar, hebben ook prijzen gewonnen in Heerlen in de grote optocht. Die staat Hans met de boot gestrand, zundvuur tot ons knieën in de Heerlijke vasteloven beland. Ja, en dat weten we als Wingbuhlen als geen anger, want ze organiseren ook altijd een bal in Heerlen, het Jeu de Boule bal. Daar zijn we met de Wingbuhlen ook op bezoek geweest. Fantastische avond. Een van de Wietschafter klingen in Heerlen. En ze proberen toch altijd ook in te spelen op het motto, prachtig de boot. Daar hebben ze ook heel aan gewerkt de afgelopen week. Maar afgelopen maandag waren we al verdig. We waren even bezoeken, we waren al helemaal klaar. Hoeven ze niks meer te doen, dat is uitzonderlijk voor een wagenboer. Ja, wie zo'n kort seizoen? Met zo'n kort seizoen. Prachtig te zien, Mio, die ons aankijken vanaf dit gezonken schip. Ja, en dit zijn altijd van die wagens die prachtig geboet zijn, maar de groepen die erbij zijn, die zijn ook altijd prachtig. En dat is ook een van die kwaliteiten van de hele optocht. Hoe staat eigenlijk de jury bij ook? De jury die staat gewoon tussen het publiek in. Ja? En die hebben zich verdeeld. Die hebben ook allemaal categorieën ingedeeld gekregen hoe ze op moeten jureren. Dus elk jurylid deed een bepaalde categorie. En die komen op het einde van de optocht in de Schelmentour bijeen. En daar werd dan alle punten bijeen geteld. Ja.
En dat is een toren achter de Pancratiuskerk. En dat is eigenlijk nog een oud overblijfsel van de oude stadsmoren van Heerlen. Hè? Ja, dat klopt. En daar hebben we weer als verenigingslokaal als Wingbulen. Prachtige toren, ik ben er eens binnen geweest. De waant zich in de middeleeuwen. Ja, daar hebben we weer als activiteiten. En daar hield de Blauwe Chute ook altijd draaiboekbesprekingen voor de tocht. Dus een heel op lu genoemd Limburg kindertocht, dat klinkt Turken van ons. Fantastische plek om te zien. CV de rebellen. Ja. Daarmee spreek ik toch? Wat zei ze? Daarmee spreek ik, hè? CV rebellen, dat zijn weer rebellen. Ja, allebei, hè? Ja, zeker. Allebei. Wie lang bestaat je al? Volgend jaar is al 12 jaar. Oh, dus groot feest. Dus dan mogen ik dan pas feliciteren. Helemaal, ja. Ja, dan zou ik dat ook maar nu nog niet doen. Nu. Ja, carnavalsterren, maar helaas. Ja, moest toch getten. Het is wel opnieuw feest. Ja. Hé, maar dames, spreek voor ons straks in de tent. Zeker. Ja? In de tuin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Loopt voor dan de steek op of niet? Ja, zeker. Ja, dan kan ik ook herkennen met die mooie pauwenver. Hé, fijne dag nog verder. Tot volgend jaar. Tot volgend jaar. Alarm! Sprintsen staan voor dit jaar aan het roer op onze Spas Tour. De rebellen. En ook dit zijn fantastische pakken. Kostuums waar enorm veel tijd in is gestoken. CV Ivanhoe. Vereniging die nog niet zo lang geleden is opgericht. En ze hebben dit jaar een Venetiaanse stijlen. Om zich laten inspireren door de eeuwenoude carnavalstraditie van Venetië. Ivanhoe. Denk je dat de prins van nogal een trekken is? De Joost die eerste. Oh, moet ik even op de klok kijken. Ik denk dat tegen u nog steeds is weien. Naar de Lu, want dan een défilé af in de Vlotstraat. Even kort, wat is dat voor een? Het Oberendorf, maar je kunt niet van Oberendorf vallen. Nee, dat kunt niet het Het is niet van het Vierschansen tournee. Nee, dat is niet van het Vierschansen tournee. Dat kunt u niet helen. Oké. Ja, ganz vroeger had ook nog in Schaasberg gewoond even. Maar zien voor, door Joep is ooit nog eens jeugdlid geweest bij de Schaasbergse Vastelovensverein. Maar die wonen al jaren in Heerlen. We gaan hem straks aan het eind voorbij zien komen. Ondertussen nog de matrozen, die ook vast en zeker Spas aan boord hebben. De CV10 zat in een jongere groep. Dus ik ken van de Liegere School. En die hij samen in de vastelovensoptocht van Heerlen met Tiet zat. Ja, die jeugd die amuseert zich heel links en rechts op de hockey van de Openstraat en het Pancratiusplein op de vele jeugdcafés. Waar ze ook in de weekenden natuurlijk terecht kunt. En daar kunnen de groep aan, heel chic, die zich dit jaar weer fantastisch uitgedost hebben met prachtige pakken, chique Spas aan boord. We rollen voor de Blauwe Chute alles uit de kast. Dat is gebeurd. Oh, jongen, die holt wel alles uit de kast. We hebben echt ganz goed ons best gedaan dit jaar, ja, dat klopt. Het ziet er prachtig uit. Is het niet te zwaar? Nee, het is alles puur natuur, hè? Dat heb ik al 20 jaar. Echt waar? Ja. We hadden nog veel plezier met dan. Hè. Hoi hoi. Hoi. Oh, ik vind dat Robert wel kort hield, dat interview. Ik dacht meteen aan het balkon van Limburg. Dat zijn we al te zien. In Venlo zeggen we dan een toemtofel. Ja, daar heeft er Huub Stassau, daar natuurlijk ook nog een wietsuur natuurlijk. Zo'n kleedje wat zich aankijkt. Hè. Ja. Dat kijkt zich zijn schoenen aan. Prachtig, die dames van Heerlijkse chic. Van een boeshout voor de deur, zeggen ze toch ook. Ja. Ja, ga ik er maar eens op in.
De groep van Ja, de maar- dames, het kon niet lopen wat door de pakjes voor ontwerpen. Er zijn nog een aantal dames die hebben die blauw shoot. De kids nog goed zien dat we mannelijke cameralui hebben. Ja, dat kind ze wel zien, joh. Bij deze groep blijven ze wat langer bij. Dat is ook leuk straks voor in de kroeg, hè? Hoe het hart van vol is, lukt de camera van over. Of wie, nee, dat hoort geen angst, geloof ik, angelspreekwoord. Maar die haalden we erin. Ik denk dat dit niet zo'n plas is. Een ganse groep studenten die allemaal werkzaam zijn bij het horeca uitzendbureau. Die overal door gans Nederland en België overal de bediening doet van die grote festivals. En vandaag gaan ze samen met in de optocht van Heerlen prachtig even uitleven van al die dagen gaan werken. Het CV de zoekertantes, en wat rij je nu gedrukt? Helemaal los gewoon op ademloos van de Rob Fischer. Ja, die Duitse liedjes die huurt je best veel in Heerlen. Maar dat zijn natuurlijk ook echte krakers. Hoe dat ze ook lekker van Sloven kunt vieren. Vasteloven maken we samen gezondheid. Maar ook de muziek uit Limburg van Cartouche. De liedjes van Guus Stijnen klinken door Heerlen. En dat is wel wat ze in steeds meer optochten in Limburg gaan zus. Is dat men toch wat meer ook liedjes uit andere plaatsen duurt huren en dat die ook gedraaid werden overal. En dat is wel een verschil. In Venlo hield men zich toch wel echt wel beperkt tot de Venlose liedjes. En ik vind in Heerlen staat men wat meer open voor andere plaatsen en andere muziek ook. Ja, ik denk dat... is in slupterreinen. Ja, het is ook natuurlijk al redelijk laat voor zijn kling als ze vanmorgen om 9 uur al moest beginnen met schminken. Dan had ze het op een gegeven moment ook wel een beetje gehad. En die muziek natuurlijk, proberen daar een beetje open voor te staan. En voor het LVK heeft dat natuurlijk een belangrijke rol en zeker ook de deelname van Paul en Leo aan het LVK. Dat ze toch de Limburgse muziek een beetje dichter bij ons gebracht hebben. Vroeger wordt het veel Duitse muziek, maar tegenwoordig merk je ook dat hier ook heel veel echte Limburgse muziek gespeeld werd. Vrijdag gaan we nog spik en span op de bühne staan. Ik ga een keer met dansen en zingen, dat is fantastisch. Maar ik weet zeker 10 jaar geleden een groep uit Zusteren in Heerlen te gast. Dat is wel, er zijn toch zaken veranderd. Dankzij het LVK natuurlijk. Wat gaan we doen? Oh ja, Rob Dijks. Over het LVK gesproken. Dag Iris, de prinsenvrouw van de Eekheuren Prins kennen de eerste. Dat gaat met een geweldige groep heen met leg even uit, wat stelt het vuur? Nou, we slepen eigenlijk het anker hing er ons aan. En de parapluutjes die stonden voor ons eigen motto. Het regen past de loven en zo hebben we alles een beetje heen gecombineerd. Dat is een geweldige zaak. Bevilt het? Ik vind het fantastisch en het is een heel mooi weertje, dus daar genieten we al van. En ja goed, we gaan weer genieten. Dat dacht ik. Hey, veel spaß op de zero. Kom, dankjewel. Ja, de Eekheuren, zeg maar de eigen carnavalsgroep van de Rob Dijks, is van het Ekenerveld, toch? Ja, dat klopt. Ja. Ook weer zo'n stadsweek van Heerlen. Ja, dus de week hier vlak tegen het centrum aan liggen. En de Eekheuren komen voor veel tegen in het centrum van Heerlen. Fantastisch dat die samen met ons de vastelovend vieren.
En hier is ook de vereniging. Hier zien we ook de inketskes op de wagen. Weer helemaal dood gesmeten nu. Ja, dat gaat dadelijk weer goed komen, als ze langskomen. Dit jaar houden ze natuurlijk ook ontzettend de pech dat de dag viel dat ze hun zitting houden, dat hier de brandweer bij Van der Valk. Ja. Hoe ze altijd hun grote bal organiseren. We krijgen van alles naar ons toegesmied, dat we gaan te eten hebben. Maar gelukkig dat ze terecht kosten in Auberge de Rouge om door hun zitting te organiseren. Fantastisch wie ze dat op 24 stonden voor elkaar gekregen hebben. En de club, hoe volop talenten zit om vastelovend te vieren. Maar Kenny is natuurlijk dit jaar, Kenny de eerste, de vastelovend vuurgiet van de Eekhoorn. Met het motto het regent vastelovend. Alles te maken met de slager van duo V&D. Maar als we het hebben over verschillen in optochten, verschillen in steden, G accepteert gewoon die buurtverenigingen in nog een grote optocht. Als Wingbulen dan, hè? Ja. Maar dat is ook een dag, hè? Ook een Prinskum dadelijk op het eind. Maar ja, je zet de optocht open ook voor bijvoorbeeld de Eekhoorn. Ja, veel Wingbulen vinden dat dit een grote optocht van Heerlen is. En veel zijn ook de stadscarnavalsvereniging. En veel proberen alle verenigingen zoveel mogelijk te betrekken bij de vastelovend. Maar als we de wijken niet hebben, dan worden geen vastelovend. De lui moeten zich toespullen in de wijken, moeten daar ook opgroeien met de vastelovend. En daar hebben die verenigingen een ontzettend belangrijke rol in. En dat willen veel als Wingbulen ondersteunen. En dat willen we, daarom zijn ze ook van harte welkom. Hey, in de optocht, vrijdagavond houden we ook de Prinsen op de bühne staan voor de ontvangst van de shoot. 4 maken samen heel de vastelovend. Ik vond een glimp op van Upke Dupke. Dat is een kleine groep. Die gingen, misschien dat we ze nog in beeld krijgen zo meteen. Die gingen als gans gek de optocht in. Ik zoek hier nog wat ganzen. Ja, maar voor nu zitten de CV2. Ja, dat komt uit Welte. Er zijn een aantal vriendinnen en dat is ook wel leuk om te vertellen. Ik heb eens in dit boek opgeschreven wieveel damesgroepen en wieveel herengroepen er zijn. En volgens mij zitten er meer damesgroepen dan herengroepen in de optocht in Heerlen. Prachtig, prachtig wie ze zich uitdossen. En dit is CV2 uit Welte. En ja, Anne is erbij, Anne Feiten. Kom er maar in, Anne. Hey Upke Dupke, wie lang bestaat er eigenlijk al? Hoe lang? Wie lang bestaat er eigenlijk al? 23 jaar. En ook met de drieën? Nou, hij pas 13 jaar. Hè? Ik bedoel, hij is pas als jongste erbij gekomen. Maar Gerald 23 jaar? Weer met z'n tweeën, daar die ander. Hans, Christine. En wat is het motto dan? Ja, gans gek, hè? Kijk maar, en ganzenborden. Kwaak, oh nee. Ja, nou, zo gaat het, hè. Ik wil wel eventjes, ik wil mijn man beterschap wensen, want die is wat eerst aan met de kinderen niet zien. Dat is lieve mama, beterschap van die. Ja, dan beterschap, hè. Ja. Hey, maar nog een fijne optocht, oké? Hallo. Het ganzenbordspel. Nou, dat heeft heel veel geholpen voor mama die krank is. Braziliaanse vlaggen. En Braziliaanse samba. Samba band, die van het Sao. Uit Heerlen. Geniet even met ons met de prachtige klanken.
Diversão, als ik het goed uitspreek. Maar die Portugees is beter, hè, Hans. Probeer dit te. Is het Diversão? Nee, Diversão. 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 Ja, dus als zo'n groep die in de stad hebben, die even zo'n samba-show huurt in de straat. Ja, die trekken strak ook nog de optocht nog door het centrum. Die blijft nog een paar stuntjes hangen, meestal tot het einde van de avond. Dat ze hier overal door de straten kunt. Een boete gaat de stemming te brengen. En we zien weer midden in de jungle beland. Klopt dat? De vod horen? De vod horen, joh. Ja, dat is precies wat ze denkt wat het is. Daar zit er olifant natuurlijk helemaal vol van, de mammoet die hij zit. Met al die jungledieren in het vastelandland, maar vier ons zelf niet in de hand. Hossen, dansen, springen, hey, op het Pancratiusplein in Heerlen, door de hele vastelandoptocht van dit jaar. Ja, als er maar genoeg springt, dan vallen de vod horen vanzelf wel uit. Nummer 101, CV, het lopend buffet. Daar komen ze weer. Het lopend buffet uit Welte. Ooit ontstangen uit de leden van Scouting Welte. Vierkant uit ons dak met een pan af. Dat hebben ze dit jaar als motto gekozen. Ja, je ziet het, deelnemer nummer 101. Als je nou inschakelt, we zien op de helft van de grote optocht van Heerlen van 2016. En we gaan nog wel eventjes door. Uiterlijk wie is 5:30 met deze optocht van de Wingbulen. Wordt je live bezig op L1. En ik weer geholpen vandaag door de opperwingbuul. Hans van der Locht, die voor mij een wandelende encyclopedie is en zo'n beetje iedereen heeft persoonlijk kind in de optocht. Ja, de volgende wagen weer om de hoek, Hans. Ja, de volgende wagen kunnen we weer met nummer 102, hè? En dat zit de baanuile. Alweer van de hele baan. Dus de hele baan is behoorlijk vertegenwoordigd in de hele optocht. Volgens mij is Anne erbij, Anne.
ik gevangen! Oh, wat chic! Ja, wie is er met dit? Goed, goed. Het is echt zo'n super weer. Dus we hebben het echt getroffen. En waarom je dat nou zit? Ja, ik heb trouwens gehoord dat toen tijdens Series is die quiz. Ik heb dit gedaan. Ja, dat is er gaan doen. Ja, ik heb een liedje aangevraagd voor de wielknieper. Want er was een opmerking van de deal dat dat toch wel gaat geld was opbrengen willen tot het rijden. Dus ja, daar zitten we voor gegaan. En ja, de laatste dag is het gedraaid. En wieveel geld is er dan opgekost? Wat kon je doen? Ja, dat wordt ook bijna zo'n 600 euro. Dat heb je top gedaan. Dankjewel. Hey, nog een schone optocht en we zijn er straks. Dat zeker weten. Hallo! Judith van Rooij samen met Anne van de Baanulen. Wie als boord ook zit, veel spas, koetsje 4, weer met een prachtige wagen gebouwd op de hele baan. Ja, en het ging even over 3FM, hè? Serious Request. Ja. Dat trilt heel nog van oor, hè? Ja, dat is een gevoel wat hij is blijven plekken. Dat is fantastisch. Jullie handelt er nog altijd over. En ik moet zeggen, ik woon zelf ook vlakbij het centrum. En we zijn eigenlijk elke dag wel 1 of 2 keer even komen kijken. En we zijn zelfs al een keer 's morgens om 4 uur over afgesproken om te gaan kijken. En dat is echt fantastisch. Dat ze 's morgens dat midmacht, dat ze om 4 uur op de plein stond. En dat hij gewoon 200-300 licht stonden. Ja, fantastisch. En het is ook redelijk gelukt om nog wat vastelovensmuziek op 3FM te krijgen. Ja, het is ons best goed geluk. En vooral natuurlijk als Wingbulen het geluk dat we hier op de laatste dag 's morgens even naar binnen mochten in het glazen huis. Ja, ik heb het gezien, ja. Dat wordt ja, een fantastische ervaring. En ik denk dat we door gans Nederland hebben laten zien dat hij een hele vastelovend gevierd werd op een fantastische manier. Kijk eens, want dat zit op straat. En een prachtige kleurrijke groep. En ik denk dat de carnavalsgroep de Breukerbatsen is. Dat ziet een beetje aan de stijl van de wagen. Dat is richtig een bouwstijl van hoe het gebroken. Al 10 jaar gaan ze met de vastelovensoptocht in Heerlen. En ze zijn met spas verslingeld aan de vastelovend. Er werd een schoene wagen met een goed verklede groep erbij. Ze hebben kleurrijke Braziliaanse stijlen met de kostuums. Met de mooie hoeden. En een vogel die ze door de lok laten vliegen. Spassprung. Ook dit zijn cowboys en sheriffs. Prachtig mooi dansje ingestudeerd. Ze weten ook precies wie dat ze de lui langs de kant moeten amuseren. Want langzamerhand stuurt er ook wel behoorlijk dikheid. Een paar rijen dikheid van Kraatseeplein de lui. Die komen kijken. Die ontzettend veel geluk hebben met het weer. Het is nog druig. Af en toe kunt er een donkere wolk over, maar dat wijt gelukkig over. Met een duchtige stoef helletje wind weer te weggeblazen. Want veel later is de optocht niet verzouwen hij. Hier willen natuurlijk vastelovend vieren op zondag. En dat lukt ons redelijk goed vandaag. Ja, alhoewel windkracht 6 pas meer bij Wingbulen. Als beter Verijn morgen. Ja. Daar werd geen wel mee kunnen omgaan, hè? Weer weten wie we daar met te omgaan. Want we hebben de wink in de hand, hier als Wingbulen. Kijk eens daar, de prachtige groepen weer er langs kunnen. Wat spreekt de Huggies? De Huggies. Met de Rob van Hugten. Zelfs met deze oude shoot hangt 4 spas aan boord. Nou, kijk eens, een prachtige blauwe shoot gebouwd achter op de boot. En de Rob van Hugten, dat is de presentator van de zitting die op de Korersberg hoeven heen helen. En dat is een instelling voor lui met een verstandelijke handicap die door het werkvorm hebben, die door op de boerderij werken. En Rob deed dan de presentatie van de carnavalsmiddag. En het is echt fantastisch om te zien. Dit jaar worden we als Wingbulen ook van de partij om door even acte de présence te geven. Tof dat dat door georganiseerd werd. Ja, en Rob zegt, ik heb de replica uit 1133
nagebouwd. Wordt de legende met de blauwe schuut, het narrenschip. Het schip op wielen met Is Begos in de middeleeuwen. Het schip dat de carnaval aankondigde. En dat vereeuwigd is op schilderijen door Jeroen Bos, door Pieter Breugel. En door Pieter van der Heijden, dat is weer een Antwerpse graveur. Die heeft ook een prachtige gravure van heeft gemaakt. En hier zien we Circus X. Wat is deze mensen doen? Een messen degenslikker. Noordoosten Chaos komt met Freaky Quatsch. Veermaken Spassemig Gansknatsch. Dat is knap gedaan. Ja, en bij Noordoosten Chaos, er zit ook een van die meisjes, is het Lotte. En het Lotte houdt afgelopen jaar metgeboden met Serious Request, want er wordt toch zo geer een keer met de shoot. Want de shoot hebben we een veiling item ingebracht. Waarbij ze immers kon bieden om een dag met de shoot te gaan. Helaas had het Lotte dat niet gewonnen. Maar een van de e-keuren is afgelopen donderdag met de blauwe shoot metgegaan. Een fantastische ervaring. Dat ik hier een dag te mogen beleven. Maar hier gaat het natuurlijk helemaal los met Noordoosten Chaos in de hele vastelovensoptocht. We gaan even een stukje schaken. Ja, die jong blutje. Ja, zo jong zijn ze allemaal niet meer. Die zijn langzamerhand toch allemaal al bijna papa geworden, die mannen. En de mannengroep. Maar dat is het ik veel, zo. Ja, die voelen zich nog altijd jong, maar dat ziet ook wel. Want die hebben weer fantastisch veel aandacht besteed aan de pakjes. En de lachende ezel, de kiekels aan. Er komt de wagen hier. Het rijdt nu het Pancratiusplein op. Die stukken van Heerlen zijn nog lang niet uitgespeeld. Nou, eens kijken of ze hier een schaakmat kunnen zetten. Bij de creatie. Ook veel werk aan verricht aan deze wagen. Zussen dan de details. En een flinke groep die er midden in de optocht. Ja, dat zien we nog niet, want ja, hier is een beeld. Daar zien ze de schaakstukken. Ja, hij viel zo gewoon. Dat is Jeroen Levens oud-stadspunt van Heerlen, want deze vereniging had 2 oud-stadspunten in het midden. En een aantal oud-jeugdprinsen van Heerlen, Nico, de Jules en de Thomas. Dus die jongens weten wel zeker wie ze hier vastgelopen moeten vieren. En ook zij doen dat met hun eigen club. De Jong Blutje. Rob Dijks in de stroot. Is ze er al? Oh, hij is even de weg kwijt. Ja, die 2 verslaggevers van ons die zwerven hier over straat. Die douwen zich tussen die mensen in. Kijk eens, die prachtige groep heen. Van de Jong Blutje. En zie ook dat ze het publiek betrekken bij uw idee, bij uw onderwerp. En ze huurt dat ook. Een compleet schaakbord werd metgeschouwd door het centrum. En ook dat is natuurlijk wel een klein beetje een verwijzing naar de politiek hier in Heerlen. Is ze met vasteloon het goed op de hakkens nemen. Ja, want hier in Heerlen is natuurlijk behoorlijk geschaakt. In de eens kijken of Rob Dijks ook kan schaken. Rob, is er nu al? Ja, meertjes met vleegmachine lijkt me dat eens goed. Met vleegmachine? Ja, dat staat hij. We maken wel spaas. Oh, nou, het ging spaas. Voorlopig dit jaar is hier met. De meisjes willen het van klinks af aan metgeven. Dus we maken lekker spaas met de kinderen. Oké. En wie oud is het? Mijn dochtertje is 4, maar we waren er even 2, eigenlijk van alles. Tussen 2 en 6 jaar. Oké. Goed doen. Veel spaas en plezier nog. Allemaal lekker, dank je. De Mamma Mia's waren dat.
Want dat vliegmachine, dat komt dadelijk erna. Ja, dat kunt er nog. Dan sturen we Rob nog een keer de stroot op daar. Ja, volgens mij gaat Rob nog een keer. Ik zie hem maar lopen. Ik kan even door de venster kijken. Ja, kijk eens even. Naar de optocht en dan zie ik hem al. Ja, daar hadden ze gevangen. Rob, kom er maar in. Dus kijk, toen bent dus een beetje met de vliegmachine. Ja, zeker. Maar de wedstrijd overheen gewoon. Alhoewel, eigenlijk kunnen ze Vastelovend maar op één plaats vieren. In Spassenmich. En dat vliegmachine, dat gaat gewoon naar Spassenmich. Ja, zeker. Overal. In Welten en ja, wat hebben we allemaal? Hele heien. Ekenerveld natuurlijk. Ja, geweldig is het hier toch? Dat had goed gesproken. Dankjewel. Hallo! Ja, Vastelovend vieren in Spassenmich. En ik weet niet wie dat in Venlo is, maar Venlo is gewoon Venlo. Maar Heerlen is eigenlijk vandaag gewoon Spassenmich. Dat is de Vastelovendsnaam van Heerlen. Ja, we zeggen ook wel eens het Jokersriek, zeggen we in Venlo natuurlijk ook wel eens. Maar ja, inderdaad, we hebben het nog niet goed gelachen. Spassenmich. Ook een verwijzing naar al die weken, hè. Vrusjemich. Ja, uiteraard. Wat heb je nog meer voor mix allemaal? Palenmich. Palenmich. Ja, maar de hele dag ga ik ook met een mikken. Ik heb altijd gezegd dat de uitgangsvorm op Mich of Mik, Melik, Blerik is ook allemaal Romeins. Dus dat past er allemaal wel bij. Deze prachtige groep, wat begon zo meteen door een jeugdprins van de Wingbulen. Ja, ja. We begint er nu nog immer erbij in de club van de hele baan. Hij zit met zijn 40e. En vanaf nu immer erbij. En die zijn verkleed als Italiaanse harlekijnen met veel spas in de optocht. En kijk eens wat die prachtige pakjes hebben gemaakt. Een vrij grote groep en hier komt ze ook niet zo makkelijk mee de kroeg in straks. Hè. Maar dat maakt niet uit. Ja, ik wens je ontzettend veel succes om vanavond met zo'n groep de Wietschaft in te gaan. Maar vanavond werd denk ik ook wel boetevastelovend gevierd. Ja, de kinderen die hoepelrokken, die ringen kunnen ze goed horen. Zo dat wel. Ja, als ze slim zijn hebben ze dat zo bedacht. En hebben ze dat zo uitgevoerd. Maar ik heb ook wel eens lui gezien die zo gewoon naar binnen komen. En dat maakt toch niks uit. Pas een plezier, boete naar binnen. Ook dit is weer een grote groep immer erbij en we wachten op de jeugdprins. Maar die hebben we nog niet in beeld. De confetti al wel, hier komt aan. Sander de eerste, Hans. Ja, jonkingsprins Sander de eerste. Van Sander Hamers. Samen met zijn adjudant, door Jordi. En jongen, wat had die twee pas gehad de afgelopen weken. Wat hebben die gesprongen, wat hebben die zich gebruikt. Een super koppel, wie die zich ingezet hebben. Wat zijn dat voor jongens? Wat hebben ze voor hobby's? Ja, de Sander is natuurlijk grote fan van Roda. En afgelopen week hebben we tegen Feyenoord de aftrap mogen doen. Op de middenstip. En ik moet zeggen, ik word er zelf wie. Wat een gevoel als ze op de stip staat. En dat houdt Sander natuurlijk ook. Het zijn voetbalmannen. En door Sander en Jordi zitten alle twee op basisschool Windekind. Hoe ze samen naar het patjebal zijn geweest. En door Jordi had het ontzettend goed geholpen dit jaar. Want elke keer als iemand gedecoreerd werd dat Wingbulen saluut geroepen. En dat was zijn taak dit jaar. En dat had hij echt fantastisch gedaan. En ook de jeugdprinsen waren super prachtig goed. Een ongelooflijke ondeugd is de adjudant. Maar dat had zijn prins zeker goed begeleid door Sander. Richtige aanwinst voor de heerlijke Vastelovend. Kijk eens weer struit en knalt. We gaan even zwaaien naar de jonkingsprins. Kijk eens, daar stond ze. Was hij op handschoeien? Nee, hier op de top. Hier op Hans. Jongen, die kijken daar, dan kunnen we zwaaien. Oh, hij slijpt ons gelukkig over, dat scheelt. Oh, dat is vol bezig om heen naar de lucht te kijken, En die terecht, dames en heren. terecht. Hij moet de jeugd bedienen, niet ons. Niet die oude bulen zoals wij. Nee, de jeugd heeft een toekomst. En die vieren op een chique manier Vastelovend. Hij en hele. En die hopen dat we dat geen jaren blijven doen. We kunnen weer op een gegeven moment lekker op een kruk gaan zitten voor de venster. Of hetzelfde als de Lutoes, gewoon lekker voor de televisie blijven zitten. Kijk die nog eens even kijken wat er allemaal aankomt. Want we zitten pas bij 111 en we gaan door bis 199. De allerlangste Vastelovens optocht van Nederland. Van vandaag trekken hier door de stroten, door de binnenstad van Heerlen. En we zetten even alles stop. En gaan er heel even uit voor de boodschappen, voor de commissies.
het met nog wel vinden. En dan komen we dadelijk terug met het volgende nummer en het vervolg van deze optocht van de Winkbühne. Hey, een hele bis dadelijk.